welkom in het nieuwe Venlo. Welkom op de Maasboulevard. Ja, dit is natuurlijk nu de plek waar jij je hipste nieuwe kleren kunt scoren. Maar vroeger zag het er heel anders uit. En dat hebben archeologen voor je onderzocht. Eigenlijk is het heel simpel. Hoe dieper een archeoloog graaft, hoe verder hij teruggaat in de tijd. Je zou het kunnen vergelijken met een roltrap naar beneden. Kom mee, ik laat het je zien. We dalen af in de geschiedenis van Venlo. Nu ben ik bijvoorbeeld 500 jaar terug in de tijd. En iets lager ben ik alweer 1000 jaar terug. En als ik helemaal hier beneden in de kelder aankom, dan zijn we 2000 jaar terug in de geschiedenis van Venlo. Dat de archeologen veel terug hebben gevonden op de plek waar nu de Maasboulevard staat, is geen toeval. Archeologen zoeken niet zomaar in de wilde weg. Dit stukje Venlo wordt al lang bewoond. Het is het oudste gedeelte van de stad. Op plattegronden uit de 16e en 17e eeuw staat de buurt al afgebeeld. Hier was de haven, hier stonden de stadsmuren en een van de stadspoorten. En dit was de markt. Door het archeologisch onderzoek zijn veel nieuwe zaken aan het licht gekomen. We weten nu veel meer over de geschiedenis van Venlo. Archeologen zijn geen schatgravers. Nee, ze zoeken zorgvuldig en nauwkeurig. Net als rechercheurs. We staan hier op historisch